3 leuke activiteiten die je kan doen met je hond wanneer het regent. Als eerste kan je een snuffelspelletje spelen. Verstop tractaties in je huis en laat je hond ze opsporen met zijn neus. Dit kan een leuke mentale stimulatie zijn die je hond ook moe maakt. Wat ook leuk is om te doen wanneer het regent, is je hond nieuwe trucjes aanleren, zoals roll-over, high-five, kruipen en nog veel meer. Beloon je hond achteraf voor goed gedrag en dit is een geweldige manier om de band met je hond te gaan versterken. Of organiseer een hondenplaydate met vrienden die ook een hond hebben. Laat de honden binnenspelen en met elkaar socialiseren. Wat doe jij met je hond als het regent? Laat het achter in de comments.